We zijn weer een maand verder en daar ligt een prachtig programma klaar voor maart. En Monique gaat daarover vertellen. Ja, klopt. We hebben 7 maart hebben we de buurtafel in de Dullard. Dat is voor mensen die het leuk vinden om andere mensen te leren kennen of die vaak alleen zijn en die graag met iemand samen willen eten. En dan kunnen mensen zich opgeven via onze website. En wat wordt er dan gegeten? Wat schaft de pot? Dat is altijd een verrassing. Ja, wij weten dat zelf eigenlijk pas een paar dagen van tevoren. Dus eigenlijk is het even afwachten wat je te eten krijgt. Oké, maar iedereen kan aanschuiven? Ja. Super. 7 maart, maar dan gaan we gelijk naar de volgende. Vertel, wat staat er nog op het programma? Ja, dan hebben we toneelvereniging De Transfiguratie uit Hulst. Die komen 3 dagen een voorstelling spelen op 14, 15 en 16 maart. Vrijdag en zaterdag zijn avondvoorstellingen en op zondag is er een middagvoorstelling. Oké, en weet je toevallig de titel van de voorstelling? Ja, dat is Abseilen. Abseilen, jeetje, het belooft wat. Ja. Leuk, dus mensen kunnen hard ophalen met toneel. Ja. Helemaal leuk. Dan gaan we door in maart. En 21 maart zie ik er weer een 30-plus party op staan. Vertel. Klopt, we hebben op 21 maart, vrijdag 21 maart, weer een 30-plus party in de Dullard. Het is een beetje jammer, want het is voorlopig de laatste 30-plus party die we gaan doen. Maar daardoor hebben we wel een paar leuke acties. En eentje daarvan kan ik alvast verklappen. Dat is 5 kaartjes halen en 3 betalen. Nou, dat is inderdaad wel een hele mooie kans. Maar voor de mensen die eigenlijk nog nooit van een 30-plus party hebben gehoord, wat mogen we daar verwachten? Ja, het is eigenlijk gewoon een groot feest. Het is muziek van de jaren 80 tot nu eigenlijk. Alles wordt gedraaid. En dat doen we hier in de bar van de Dullard. Gewoon een gezellige party. Nou, laatste kans. 21 maart. Mensen, zorg dat je erbij bent. De dag later staat er ook al iets op de planning. Ja. Vertel. Klopt. De dag daarna hebben we een leuke kindervoorstelling, de Circusbroers. Het is eigenlijk meer een voorstelling voor het hele gezin. Er zijn 2 broers, circusbroers, die allerlei rare capriolen gaan uithalen. Ik zie het eigenlijk al aan de gezichten, want ik zie een poster achter jou waar de circusbroers staan. Ja. Dus dat geeft al een klein beetje een idee van wat mensen kunnen verwachten. Er gaat veel fout, denk ik. Veel fout? Ja, dat denk ik. Ja. Oké. We moeten nog wel een hoop nog even. Wij komen uit een grote, eeuwenoude familie met 7 circusbroers. Ze gingen alles opbouwen voor de show van hun broers. De jongste broers van het stel, Harry en Barry. Wij zijn de jongste, wij mogen nog niet optreden. Wij moeten alles opbouwen. Ook heel leuk. Wacht even hoor. En dat Barry van die trap afviel. Zo, die zit. Ik heb iedere keer opzij zitten kijken. Ze zaten zo hard te lachen. Het was zo leuk. En ze waren ook een beetje aan het spelen met elkaar over de tafel schuiven. Eigenlijk was het allerleukste dat onze kleindochter ging optreden. Want zij was de acrobate, zij stond bovenop. Kaartjes bij jou in de Dullard of via de website. Helemaal goed. Maar 22 maart is een dubbele, want ik zie dat er nog iets op staat. Ja. Vertel. Klopt, s'avonds is er een Si-Salsa party. Dat is eigenlijk omdat Si-Salsa 5 jaar bestaat. Ze vieren hun jubileum. En dan komt er een echte salsa band en een DJ. Dus iedereen is welkom. De kaarten kunnen via onze website gekocht worden. Maar ik kan niet dansen. Is dat een probleem? Nee, zeker niet hoor. Ik denk dat er genoeg mensen zijn die wel kunnen dansen, die je gewoon mee de dansvloer optrekken. Wilson Manjoma.
Dus je houdt van een feestje en je sluit gewoon aan. Ja. En misschien smaakt dat naar meer, dat mensen uiteindelijk zeggen van... hé, die salsa, dat wil ik graag ook gaan doen. 22 maart, prima. Dan, wat mij betreft in het rijtje, mijn topper, Simon & Garfunkel. Ja. Jeetje naar de Dullard. Ja, ja. Neem ons mee. Nou, het is eigenlijk een tributeband die natuurlijk het verhaal van Central Park gaat naspelen. Simon & Garfunkel in Central Park. Dus ik denk de mensen die daar een beetje bekend mee zijn, dat die allemaal wel weten wat voor liedjes daarin zullen gespeeld worden. Ladies and gentlemen, Simon & Garfunkel. Aankomend theaterseizoen brengen wij het Central Park Concert naar uw theater. Het concert waarop de fans van het duo jarenlang hebben moeten wachten. Het concert dat legendarisch werd, waar de grootste hits als nooit tevoren werden gespeeld. Maar ook het concert waar oude strubbelingen weer naar boven kwamen. We nemen u weer helemaal mee terug naar het jaar 1981. Hartje New York, hartje Central Park. Ja, dat is wel vrij bekend inderdaad. Zijn we al te laat of zijn er nog kaarten? Je bent nog niet te laat, maar het gaat heel snel. Dus mocht je nog kaartjes willen, dan wacht niet te lang. Oké, goede tip. Ja. 28 maart. Nou, het duurt nog eventjes, dan hebben we carnaval achter de rug. Dat staat op de agenda. En dan sluiten we af met 5 april. Ja. Wat heb je daarover te melden? Nou, 5 april hebben we een cabaretier en ik denk dat veel mensen hem wel kennen. Dat is Steven Brunswijk. Hij is heel bekend via Instagram en Facebook en zo. Dan maakt hij dagelijks filmpjes. Dus ik denk dat veel mensen hem wel zullen kennen. Vanaf nu in het theater. Altijd kind gebleven, zo ik me voorstellen. Ben jij nog kind? En ik zou het fijn vinden als jullie eens komt kijken. Is dat Steven die naar jou zit te kijken? Ja. Ah ja, inderdaad. En daar staat alle informatie bij, hè? Ja. €18,50. Ja. Ja, 5 april. Altijd kind gebleven staat erbij. Ja. In de Dullard. Ja. Dat was het voor de komende maand tot en met 5 april. Dankjewel Monique. Prachtig programma. Dank u wel voor het kijken en ik hoop dat u enorm gaat genieten van al deze prachtige voorstellingen. Graag tot de volgende maand.